Goedemiddag, hier ben ik weer met de kaart. En de kaart 22, de weg. Dit is hem. Zoals je ziet. En deze natuurlijk, de Gilded Reverie kaart 22, de weg. Welke kant ga je op? Dat is de vraag. Je ziet een wegwijzerbord staan. De twee wegen zijn smal. Helemaal vooraan staat een hek van hout, als omheining van gras. In de verte zijn bomen te zien. Zie je het? In de verte zijn bomen te zien. Ja, meer staat er eigenlijk niet op. In het medaillon zie je de ruitenkoningin staan. Een rode kaart is het. Het is een positieve kaart. De weg wordt gebruikt als persoonskaart, zeker weten. En dan staat hij voor een vrouw met het sterrenbeeld, stier, maagd of steenbok. Ik zal even nog een onderscheid maken tussen zeer positief, positief, gematigd positief en gematigd negatief. Deze kaart is dus positief. Betekent dat hij vrij stabiel is, dat hij vrij op zichzelf staat. Mochten er heel veel positieve kaarten omheen liggen, wordt hij nog extra positiever. Mochten er echt superveel negatieve kaarten, nou ja, negatief, maar zwarte kaarten omheen liggen, dan is het wel zo dat hij ietsje minder positief wordt, of dat het iets wordt afgezwakt, laat ik het zo zeggen. Dat is het eigenlijk. Hij blijft natuurlijk nog steeds positief, alleen het wordt ietsje afgezwakt, dat wel. Korte beschrijving. Nou, de weg die staat voor een beslissing. Beslissing die jij hebt in je leven, een beslissing die jij wil nemen, of een beslissing waar jij nog niet uit bent gekomen. Eigenlijk weet je nog niet zo goed welke kant je op wil. En als ik hem zelf trek voor mezelf of voor klanten of wat dan ook voor vrienden, hij ligt zo, dan is die beslissing nog niet genomen. Zeker in relatieleggingen. Trek ik hem zelf zo, dat ik natuurlijk ook met kaarten andersom werk, dan is die beslissing al genomen en weet diegene gewoon goed wat hij wil en is de kogel door de kerk, om het zo maar eens te zeggen. Dus dat is wel een verschil in deze kaart. Ja, goed. Twijfel. Daar kan hij ook voor staan. Waarvoor ben je zo aan het twijfelen? Wat maakt jou zo aan het twijfelen over wat jij graag wil in het leven? Hier zie je natuurlijk inderdaad al, ga je linksaf, ga je rechtsaf. Dat is natuurlijk alles afgebeeld aan die andere kaart. Dus welke kant ga je op? Weet je het al? Kun je die beslissing maken? Zet voor jezelf op een rijtje. Schrijf voor jezelf 10 punten op die positief zijn waarvan je denkt, ja, dat is positief, daar wil ik het graag voor doen. En schrijf dan ook punten op waarvan je denkt van, oh nee, dat liever niet. Weet je wel, dat is het negatieve ervan. Dus dat je goed overzicht hebt voor jezelf, van zijn er meer positieve punten of zijn er meer negatieve punten. Dat is natuurlijk belangrijk. Even kijken. Ja, inderdaad, trek je de kaart andersom, dan heb je die keuze gemaakt. Ja, heb ik ook al gezegd. Ja, de weg in je dagelijks leven. Trek je dit als dagkaartje, dan kan het zijn dat je nog ergens over aan het twijfelen bent en dat je niet goed weet hoe je het beste kan handelen. Dus hoe wil je het hebben en hoe kan je het beste handelen? Dat is nog eigenlijk niet wat je weet. En dat maakt die twijfel. En het kan ook wel zijn dat je een hele tijd aan het twijfelen bent. En dan is het ook wel fijn als die knoop wordt doorgehakt, zodat er weer andere ingangen staan. Want vaak is het zo dat als je met bijvoorbeeld, als je denkt van ja, maar dadelijk kies ik niet goed. Foute keuzes zijn er gewoon niet, het zijn altijd leermomenten. Mocht je die keuze hebben dat je denkt van ja, maar dadelijk doe ik het fout, zie het zo alsjeblieft niet en zie het als een leermoment. Denk wel aan oorzaak en gevolg, dus goed denken van oké, zo zit het nu, wat ga ik doen en wat is het gevolg daarvan? Daar kun je altijd wel over nadenken. Maar in principe kan je gewoon gaan en kijken wat het wordt. En natuurlijk wel, wat ik net zei, dat rijtje opnoemen met positieve en negatieve dingen. Bij twijfel zeggen ze altijd niet doen. Het ligt aan de twijfel, want het kan ook zijn dat het door angst geboren is. Dus heb jij een twijfel die de angst er zit
ja, dan is het natuurlijk alleen het ego wat het heeft overgenomen. Dus dan kan je in principe ook gewoon wel de knoop doorhakken. Maar in ieder geval is het wel zo, als je dit kaartje trekt in je dagelijks leven, een dagelijks kaartje, ja, dan is het wel van ga die knoop doorhakken. Want vaak is het zo, stel je voor je doet het wel, nou, het kan fantastisch uitpakken. Stel je voor dat je het niet doet, maar dat je het ook echt los kan laten, dan heb je kans dat er weer andere deuren voor je open gaan. Ja, het is natuurlijk net fijn om ook de juiste deur, of de deur te pakken als die hier wordt aangeboden. Dus ik begrijp op zich dat twijfel wel. Alleen dat brengt je nooit zo ver, weet je wel. En ja, wie niet waagt, wie niet wint, dat is ook weer een spreekwoord. Het staat haaks op dat andere, natuurlijk. Maar, dus kijk gewoon voor jezelf wat goed voelt. Doe gewoon vaak wat je hart je ingeeft. Dat is eigenlijk het mooiste. Als het voor je hart goed voelt en je even dat ego of die angst opzij kan zetten, dan heb je kans dat je er geen twijfel meer over hebt. En het kan ook zijn dat je zegt van, dat je tegen je gidsen kan zeggen, ja, ik weet eigenlijk niet wat ik wil, wat is nou de beste beslissing? Natuurlijk hoef je het niet aan hun over te laten, want het gebeurt altijd dat je het zelf doet. Maar je kan wel zeggen, kan je me een teken geven of ik op de goede weg ben? Nou, vaak zie je het aan dubbele getallen, dat is natuurlijk ook een hele mooie. En dat je zomaar gewoon op de goede weg bent. Maar het kan ook zijn dat je het ziet doordat er ineens op de snelweg een vrachtwagen voorbij komt en dat je daar ineens de woorden op ziet troost. Dat heb ik zelf gehad. Dat zijn hele mooie momenten. Of een veertje wat ineens naar beneden dwarrelt. Of ineens een vogeltje wat heel dichtbij komt. Een vlinder. Of dat je denkt, weet je, dat is iets wat normaal niet zo gauw gebeurt. En dan weet je ook graag of snel dat je op de goede weg zit. Hij staat dus voor twijfel, angst, zo van, oh ben ik op de goede weg. Maar hij kan ook staan voor heel iets anders. En dat is op zich ook wel leuk om te zeggen. Want ik weet niet of jij daaraan denkt. Maar waar hij ook voor kan staan is voor reizen, voor logistiek. Voor als je bijvoorbeeld zegt van, wat voor baan past bij me? Nou, in feite, en je trekt deze kaart. Dan kan je ook denken aan logistiek, aan verkeer. Je kan ook denken aan de snelweg, daar kan die ook allemaal voor staan. Dus hij staat niet alleen maar voor twijfel of angst of wat kan ik doen, welke weg kan ik het beste bewandelen of voor ik heb al de weg bewandeld, ik weet precies wat ik wil. Nee, hij kan ook staan echt voor ja, logistiek, de weg, het verkeer, zelfs voor een fiets, een brommer, dat soort dingen. Ik ga even kijken of ik nog wat vergeten ben. Ja, dat je aan het rijden bent, hè? Dat kan. Aan het reizen, aan het rijden, een uitstapje maken, kan ook. Een logistiek bedrijf, wat ik al zei, een transportbedrijf, een vrachtwagen, auto of een bus. In principe het is hartstikke logisch dat het daarvoor staat, zelfs voor een fiets, wat ik al zei. Of voor de tijdsindicatie. Dus mocht je vragen of iets lang gaat duren of iets snel gaat komen en je trekt de weg, dan zal het niet meer lang op zich laten wachten. Dus dan komt het snel. Als je de weg trekt, dan komt het snel op je pad. Als je de wolken trekt met de weg, dus even deze samen, dus als je die twee samen trekt, zouden een kleine problemen op de weg kunnen komen. Of een defect aan een voertuig. Kijk het gewoon even na, weet je, dat je voor de zekerheid dat er niks aan de hand is. Dus daar kan je ook even naar kijken. Of een obstakel op de weg, dat je gewoon een beetje alert bent, weet je wel. Dat is een kleine waarschuwing voordat er iets is. En dan kan je misschien wel kijken van oké, kijk nog even na of weet ik veel. Weet je wel. Het is gewoon een dingetje. Tip. Ja, wat laat jij nog tegenhouden? Vaak neem je dingen over van anderen. Of dat je denkt, ik moet wel in het plaatje passen, want wat vindt die ander nu wel niet van me? En wat denken de mensen wel niet van me? Dat is iets ook wat ik best wel vaak hoor. Maar het gaat natuurlijk niet om die ander, het gaat echt om jou. Wat wil jij? Dat is gewoon het allerbelangrijkste. Laat je niet tegenhouden door anderen. Doe je eigen ding. Ga je eigen pad op. Mocht je fouten maken, dat zijn leerdoelen. Weet je wel, daar kan je gewoon helemaal achter staan.
Dus waarom durf jij niet te staan voor wat je wil en ben je bang om de verkeerde keuzes te maken? Een verkeerde keuze kan je niet maken, dat gaat wel. Het zijn louter leerprocessen, heb ik al gezegd. Hoe komt het dat jij nog aan het verschuilen bent achter een ander en degene de keuze laat maken? Zodat jij zelf niet verantwoordelijk hoeft te zijn. Ja, lijstjes maken, raad vragen aan vrienden, kennissen, ervaringsdeskundigen. Zeker ervaringsdeskundigen die ervaring hebben op het gebied van wat jouw probleem is. Hè. Daar kan je gewoon heel veel aan hebben. Ik doe het altijd zo, ik vraag gewoon altijd heel veel raad aan vrienden, familie, ervaringsdeskundigen, collega's, weet ik veel wat. Ik vraag ze allemaal de oren van de kop, om het zo maar te zeggen. Ik doe het allemaal in een soort potje, zeg maar, potje, en dan roer ik, even geestelijk gezegd, en dan haal ik het beste voor mezelf eruit. Het is ook niet zo dat ik altijd maar weet wat ik wil. En het is vaak een soort proces waar je op aan het broeden bent, als een soort ei wat uit moet komen of zo, weet je wel. En dat herken ik ook heel erg. Maar het is wel zo dat ik op een gegeven moment mijn eigen beslissing maak. Vaak heeft de ander een andere kijk op dingen. Ik heb het nu niet over de ja-knikkers, maar echt over de mensen die over de dingen nadenken. Soms heb je zelf een blinde vlek. Dat herken ik maar al te goed van mezelf. Ik heb echt blinde vlekken, ook met mensen om me heen. Dat ik denk van, oké, daar moet ik nog iets van leren, want ik heb het weer niet in de gaten gehad. Maar dat kan ook over andere dingen zijn. En dan vind ik het altijd zelf fijn om even terug te worden gefloten van, hallo, waarom maakte je nou zo'n opmerking? Of waarom reageer je nou zo? Dat je denkt van, dan heb ik het zelf nog even in de gaten. En dan kan ik daar ook wat mee. Ja, soms heb je dus dat steuntje in de lucht door die ander. Dus ik heb er altijd heel erg veel aan, met vrienden en dat soort dingen. Nou ja, laat je ook weer niet omlullen door iedereen. Jan en allemaal. En wat ik al zei, kijk wat je hart je ingeeft. Dat is gewoon het allerbelangrijkste. Doe er maar mee wat je wil. Je hoeft er niks mee te doen. Maar net wat je aanspreekt. Het maakt ook allemaal niet uit, het gaat om jou. Maar in ieder geval is het wat het is als het kaartje 22 de weg naar voren komt. Persoonlijkheidskenmerken. Nou, als je zegt van joh, ik ben gewoon nieuwsgierig. Ik heb een leuke andere vrouw of man of ontmoet als vriendin, als vriend. Maakt niet uit. Kan ook als een gewone vriendin zijn, platonisch. En je denkt, nou, ik ben echt wel benieuwd naar de karaktereigenschappen. In het begin moet je natuurlijk even denken, niet te veel, niet te serieus nemen, maar op een gegeven moment kan het zijn dat het gewoon echt goed uitkomt. En je trekt er weg. Dan is het heel goed mogelijk dat dit is een onafhankelijk persoon. Een persoon die onafhankelijk is. Die weet wat hij wil. Die wil van elke dag een feestje maken. Dus elke dag is voor diegene echt een feestje. En hij houdt wel van vrijheid en reizen. Dus hij wil niet beknopt worden, zij of hij of wat dan ook. Dus hij laat zich niet beknotten. Nou, dat is echt een mooie kaart. Leuke persoonskenmerken vind ik zelf. Persoonskaart, wat ik al zei. Het staat voor een vrouw, een volwassen vrouw. Daar staat hij voor. Sterrenbeeld, stier, maagd of steenbok. Dat is op zich ook leuk. Meestal trek ik hem dan zo, maar het wil ook nog wel eens zo zijn dat ik hem zo trek. En dan denk ik, is een vrouw. Op een of andere manier. Wat voor werk past bij je? Dus ook wel dat je denkt, wat ik al zei, transport, logistiek, dat soort dingen. Adviesfuncties, daar kan het ook voor staan, want ja, dit geeft toch een keuze, advies, een advieskeuze, dat is toch weer die weg die er dan uitkomt. Vrachtwagenchauffeur, lekker stoer, leuk. Het kan ook slaan op een autohandelaar, automonteur, autocoureur, Max Verstappen, kan er allemaal op slaan. Een buschauffeur of een treinconducteur. Je kan echt alle kanten op. Dus, kijk. Alle kanten kan je ermee op. Maar dat zijn een beetje de beroepen, zeg maar. Nou, de combinatiekaarten. Trek je de weg met de zeis, deze twee. Dan staat hij voor dat je niet durft te kiezen.
Of er wordt voor je gekozen. Dat is dan ook wat ik in mijn hoofd krijg. Dus je durft niet te kiezen of er wordt voor je gekozen. Dat kan allebei. Dan heb je de weg en de ooievaar. Deze twee. Zoals je die trekt, besluiteloos zijn. Telkens een ander doel uitzetten. Dus eigenlijk dat je met te veel doelen op het moment bezig bent. Dus kijk even van welk doel wil je het liefst houden. Want hoe meer je iets aandacht geeft, hoe meer het gaat groeien. Dus dat geldt dan ook voor leuke dingen. Maar dat je op een gegeven moment denkt van ik heb te veel. Denk dan even wat echt bij je past. Wat je echt heel erg leuk vindt. Ga daarmee aan de slag. Dan de hond. Dus de weg met de hond. Ik heb deze hond gepakt. Een keuze maken in de vriendschap. Dus dat je misschien al een tijd denkt van ja, er is iets mis. Ik weet niet goed wat. Dat je die keuze kan maken. Dan de dame. Ja, je hebt twee dames. Of zo. Of één dame. Dat kan. In ieder geval, deze vrouw twijfelt en kan moeilijk kiezen. Kan ook zijn als je dus, kan ook om een ander slaan, een vriendin van je of zo. Dat je denkt, oké, die twijfelt en die vindt het moeilijk om keuzes te maken. Als laatste, de weg met de sleutel, 22 en 33. Een beslissing uitstellen. Dus je bent een beslissing aan het uitstellen. Dat was die dan weer. En de volgende keer ga ik het hebben met jullie over kaart 23, de muizen. Dat is deze. Dus ik ga het hebben met jullie over de muizen. Deze. Ik hoop dat jullie het leuk hebben gevonden. En ik zou zeggen tot de volgende keer weer.